Welkom bij Kikker TV met onze kikkerles. Vandaag gaan we een origami lesje doen. We gaan bootjes maken, zoals deze. We hebben hier een aantal kleuren papieren liggen. We hebben rood, geel, roze en wit. Nou, ik vind de rode heel mooi. Dus ik pak de rode hier zo. Een papiertje, die leggen we zo voor ons neer. Dan vouwen we hem door de helft. Zoals dit. Dan draai je hem 90 graden en dan vouw hem nog een keer door de helft. Zo. Nou vouwen we hem even terug, want nu weten we precies waar de helft van het papiertje ligt. En dat is hier zo. Dan pakken we deze punt, dit punt pakken we en die leggen we op die lijn. Zoals dit. En dan doen we precies hetzelfde met de andere kant. Zo. Nou, dan 3. En dan gaan we deze punt, hier zo, die gaan we over elkaar, over de driehoek die we net hebben gemaakt, gaan we die vouwen. Zo. En ook de andere kant. En nou wordt het lastig. Want nou hebben we al een bootje, maar die lijkt er nog niet op. Dus wat we doen, we kunnen dit openvouwen. En het vouwen helemaal naar de andere kant. Zo, binnenste buiten. Eenmaal dit gedaan, gaan we hier een driehoek van maken. Maar hoe doen we dat nou? Nou, we hebben hier nog ruimte. Dan pakken we die driehoek en dat vouwen we weer eroverheen. En dat doen we precies met de andere kant, de andere richting op. Zo. Kijk. Nou, een heel mooie driehoek. Maar het is nog geen bootje natuurlijk. We hebben nog steeds hier zo een opening. Die kunnen we weer naar elkaar toe vouwen. Dus weer naar elkaar toe. Dan hebben we weer een vierkant. Dan pak je het bovenste punt hier zo, van allebei de kanten. En die trek je uit elkaar. Dan gaat het niet altijd heel goed. En als je dat uit elkaar hebt getrokken, dan heb je je bootje. Beetje mooi. Zo. En zo maak je een bootje. En dan zien we jullie graag volgende keer bij de volgende aflevering weer. Doei!